Door dit boek hebben we kennis gemaakt met de verhalen van de Baron van Münchhausen. Vandaag gaan we zien hoe je zelf zo'n hoed kan maken van een baron. Wat heb je daar allemaal voor nodig? Eerst en vooral een ballon. Krantenpapier. Dat krantenpapier ga je in smalle stroken en in kleine stukjes moeten scheuren, want daar gaan we papier-mâché mee maken. Dus heb je natuurlijk ook lijm nodig en een penseel. Je hebt ook nog plakband nodig. Een lange strook karton. En groot papier. Je kan daar bijvoorbeeld kappapier voor gebruiken. Verder heb je ook nog verf nodig. Je mag zelf de kleuren kiezen. Ik heb voor zwart en goud gekozen. Naald en draad. En potjes om de lijm of verf in te doen om makkelijker te kunnen werken. Het eerste dat je moet doen is de ballon opblazen tot die zo groot is als je eigen hoofd. Zo, die is zeker groot genoeg voor mij. Dan ga je de lange strook karton nemen en die ga je rond de ballon plooien, ongeveer halverwege. Zorg dat die er mooi rond zit. En die kan je dan met plakband vastkleven. Dat die mooi blijft zitten. Dat karton dient voor de stevigheid, want het wordt de rand van onze hoed. Verder ga je dan nu die ballon, het bovenste deel, helemaal met lijm en met stukjes krantenpapier moeten bekleden. Als je thuis niet van die knutsellijm hebt, dan kan je daar ook wel behangerslijm voor gebruiken. Je gaat dus met het penseel de lijm op de ballon aanbrengen. Telkens een stukje. En daar kleef je dan de stukjes krantenpapier op. Hoe kleiner je de stukjes scheurt, hoe meer werk je natuurlijk hebt, maar ook hoe mooier het resultaat is. De bedoeling is ook dat je dus verschillende lagen aanbrengt op de ballon. Hoe meer lagen, hoe steviger uiteindelijk je hoed gaat worden. Zoals je kan zien is de ballon nu bijna helemaal bedekt met krantensnippers. Zorg ook dat de krantensnippers tot echt over de rand van de kartonnen reep gaan die je rond de ballon gedaan hebt. Dit is eigenlijk nog maar de eerste laag. Je gaat hier zo nog wel een paar lagen moeten bij op aanbrengen. Zoals je kan zien is onze ballon helemaal volgekleefd. We gaan hem nu even wegzetten zodat hij mooi kan drogen. Intussen heeft onze bol, onze hoed, kunnen drogen. Ziet er nu zo uit. Ik heb uit het grote papier twee vellen aan elkaar gekleefd, zodat het mooi stevig is. En ik heb daar met de hoed in het midden een cirkel getekend die zo groot is als onze hoed. Die gaan we nu uitknippen. Ik heb daar nu een gat in, dezelfde maat als de hoed. In de hoed, in de rand, heb ik nu met de schaar sneetjes gemaakt, telkens een tweetal centimeter van elkaar. En ook
ongeveer 1,5 à 2 centimeter diep. Dus ik heb dat al gedaan. Ik ga die flapjes nu allemaal naar buiten plooien. Want die heb ik nodig om straks de grote rand vast te kunnen kleven daaraan. Zorg dat je geen te dik karton gebruikt om die rand te maken, want dan plooit dat niet zo handig naar buiten, zoals je kan zien. Het lukt wel, alleen een beetje meer werk. Zo, ik heb nu een extra rand aan mijn hoed gemaakt. Even passen en die rand past mooi op de hoed die we gemaakt hebben. Ik doe hem er even terug af, want ik moet natuurlijk nog lijm op mijn rand kunnen maken. Dus we gaan nu de lijm op de rand van onze hoed aanbrengen. Voor de afmetingen, dus de binnencirkel, dat is dezelfde maat als van je hoed. De buitencirkel is ongeveer de hoogte van je hoed, want we gaan hier later moeten omhoog plooien. Zo, dit kan even drogen en dan gaan we straks weer verder. De ring heeft kunnen drogen, tijd om te bekleden met de papier-mâché. Gewoon weer net hetzelfde als op de ballon. Lijm aanbrengen op de rand en dan stukjes papier daarop kleven. Zorg dat ze ook nog een beetje de hoed zelf raakt, dus ook een beetje lijm aan de rand van de hoed. Daar ook weer wat lijm over. En het volgende stukje. Daar ook mooi kleven. En zo ga je heel de rand toe. Ik ga laten zien als het klaar is. Dat gaat anders veel te lang duren. De bovenkant van onze rand is helemaal met papier-mâché ook gedaan. Moet nu weer eventjes drogen voor we de onderkant gaan doen. Tot later. Zo, hier zijn we dan weer terug. Onze hoed heeft kunnen drogen. En zoals je kan zien, heeft hij nu onder- en bovenkant een laag papier. En is dat een mooie stevige rand. Wat gaan we nu doen? Wel, ik ga nu eerst de hoed al een keertje schilderen. Je kan dat ook nadien doen, maar dan kan je niet meer overal even goed bij. Dus ik ga hem erop doen. Ik ga hem eerst helemaal zwart schilderen. Dat kan met gewone plakkaatverf, geen enkel probleem. En dan is het gewoon een kwestie van schilderen tot hij helemaal mooi gelijk gekleurd is. Ik ga straks het resultaat wel laten zien. Zo, hier zijn we weer. Onze hoed heeft kunnen drogen. Is zwart geschilderd. Nog niet helemaal perfect. Hier gaat nog een tweede laagje nodig hebben. Maar dat kan je ook nog doen als hij klaar is. Wat ook handig is, zoals je kan zien, om ervoor te zorgen dat die hoed netjes kan drogen, is dat je die ergens op kan zetten of zo, dat die daar niet aankomt. Die hebben we voorlopig niet meer nodig. We gaan nu onze hoed, de rand van de hoed eigenlijk, omhoog plooien in drie flappen, zodat we een driehoek gaan krijgen.
Probeer het gewoon in een rechte lijn omhoog te plooien. Zoiets. Ja. Eventjes goed aanduwen op de plooi zelf. Dan de tweede kant. Probeer die mooi te laten samenkomen met de eerste lijn natuurlijk. Dat je echt wel een punt krijgt. Zo, dat zijn er al twee. Verf is nog niet helemaal droog. Dat is niet zo erg. En dan tenslotte de achterkant ook. Zodanig dat die mooi samenkomt met onze twee andere flappen die we al hebben. En dan heb je eigenlijk een tricorn, een driehoekige hoed. Nu je ziet, die flappen blijven niet staan. We gaan moeten zorgen dat die eigenlijk aan de hoed blijven vasthangen en we gaan die daaraan vast naaien. Misschien toch eventjes hulp vragen aan je mama of zo. Toch altijd net iets handiger. Ik heb mijn naald en een draad eraan al. En het is nu de bedoeling dat ik die flappen daaraan ga vastnaaien. De papier-mâché wordt hard, dus je gaat toch wel vrij goed moeten duwen. Zorg dat je niet in je vingers prikt, natuurlijk. Ja, die is erdoor. Dan ook nog door onze flap. Zo, ik had misschien ook beter hulp aan mijn mama gevraagd om te naaien, want ik ben daar ook niet zo'n held in. Maar ik heb de draad door de flap, terug door de hoed. En ik ga daar nu aan de binnenkant een knoopje in leggen. Jullie mama gaat dat veel beter kunnen, maar dit werkt ook wel. Zo, ik heb wat zitten knoeien, maar zoals je kan zien is het toch gelukt en blijft hij mooi zitten waar hij moet zitten. Nu de twee andere nog. Tot straks. Zo, heel wat bloed, zweet en tranen. Tip, zorg ervoor dat je draad die je gebruikt om te naaien niet te dun is, want die van mij die begaf nogal snel. Maar het is gelukt. De hoed is eigenlijk klaar. Ik heb mijn eigen tricorn hat, zoals ze dat dan noemen, gemaakt. Mijn driepuntige hoed. Het enige dat ik nu nog moet doen is, zoals je kan zien, nog een laagje zwart erop zetten. En dan de randjes ga ik met goud doen. En dat ga ik laten zien als het klaar is. Tot straks. Zo, de hoed heeft zijn kleur gekregen. Nu alleen de afwerking nog. Ik heb gekozen om de hoed bovenaan een klein gouden randje te geven. Dus een beetje gouden verf. En we gaan proberen om die een mooi gouden randje te geven. Zoals je kan zien, geeft dat wel een mooi effect. Ik ga hem eventjes afwerken en ik ben zo weer terug. Zoals je kan zien, het gouden randje zit erop. Geeft dadelijk een veel mooier effect. En mijn hoed is klaar. En nu is het aan jullie. Laat eens zien wat je kan.